Psalm 68. God staat op. Zijn vijanden stuiven uiteen. Zijn haters vluchten als hij verschijnt. U verdrijft ze zoals wind de rook verdrijft. Zoals was smelt bij het vuur. Zo vergaan de zondaars als God verschijnt. Maar de rechtvaardigen verblijden zich. Zij juichen als God verschijnt. Uitgelaten van vreugde. Zing voor God. Bezing zijn naam. Maak ruim baan voor hem die door de vlakten rijdt. Hier is zijn naam. Jubel als hij verschijnt. Vader van wezen. Beschermer van weduwen. God in zijn heilig verblijf. God geeft eenzamen een thuis en gevangenen vrijheid en voorspoed. Maar opstandigen zullen wonen op dorre grond. God, toen u optrok aan het hoofd van uw volk, toen u voortschreed door de woestijn, beefde de aarde en water stortte uit de hemel, toen God verscheen, de heerser van de Sinaï, toen God verscheen, de God van Israël. U liet een milde regen neerdalen, God, en schonk uw uitgeput land nieuwe kracht. Uw kleine kudde gingen wonen. In uw goedheid, God, gaf u het aan de zwakken. Geprezen zij de Heer, dag aan dag. Deze God draagt ons en redt ons. Onze God is een reddende God. Bij God de Heer is bevrijding uit de dood. Prijs God wanneer u samenkomt. Prijs de Heer, u die aan Israëls bron bent ontsprongen. Daar is Benjamin, de jongste, hij opent de rij. Daar zijn de vorsten van Juda uitbundig bijeen. De vorsten van Zebulon, de vorsten van Naftali. Ontplooi uw macht, o God. De macht die u, God, ons altijd toonde. Vanuit uw tempel die boven Jeruzalem oprijst. Laat de koningen uw schatting brengen. Koninkrijken der aarde, zing voor God. Zing een lied voor de Heer. Voor hem die rijdt door de hoogste eeuwige hemel. Hoor, zijn stem is een machtige stem. Erken Gods macht. Zijn majesteit heerst over Israël. Zijn macht reikt tot boven de wolken. Ontzagwekkend bent u, God, in uw heiligdom. De God van Israël. Hij geeft macht en nieuwe kracht aan zijn volk. Geprezen zij God. Amen.